Daarom aan Johannes 8 vers 11 no? Uit de Bijbel voor Charles Russell. Je mag de tekst uit de Bijbel. Tot gewoon een punt. Want dat amana getuigenis voor Jehovah. Dat naar Christus, zo aan mij ziet eruit. Dat naar getuigenis voor God. Zeg je ook zo, zei hem toe. Voor Allah de Salat komt terug. Tegen is wat dat jou, naar Israëliet volgens de Bijbel. Johannes komt, Allah de 12 meer voor de Jip Israël. Nou je hoe vast getuigen, komt nog niet. Je mag eens aan kijken. Dus vanaf hier, zat dat jou, naar Israëliet volgens de Bijbel. Komt door zomaar naar de getuigen voor Jehovah. Je moet openbaar 11 vers 3. Wat zeg? Tegen Kuja zie je de 12 stammen van Israël. En aan Bijbel dan gaan we naar de 12 stammen toch. Je begrijpt? Lees dat hier. Openbaar 11 vers 3. En mi sa gitrakti na mi tugotoigi. En dan sa taki profetitori. Suma naar de toegetuigen. Suma naar de toegetuigen. De toegetuigen, nou ja, also voor Juda, en also voor Israël. Je begrijpt? De toegetuigen, samen met dat in openbaring, also voor Juda, dan naar Juda, Benjamin, Levi. Je begrijpt? Atragetuigen naar Ephraim, Kota, Groja. Dan naar de toegetuigen voor Kado. Je begrijpt? En is op Suma naar de Smadati. Is op Suma naar de Smadati, we Libi in Grota Poutine. Want hij loopt zo op Jehovah getuigen naar Smit, no? Ellen Smit? Nou, Jehovah getuigen naar Trama. Zoek je even. Want hij is zo met Jehovah getuigen. De Amano kan je wel getuigen op Kado. De getuigen op Kado naar de Tuja. Lees dat. De mouse zoek je niet. Wat snap je naar schaduw? Wat snap je naar schaduw? Zo ver. Oké, kom snel leiden kwam wat erachter. Ga maar wat erachter rijden. Openbaar 11 vers 3. En misa gitrakti na mi tugotoigi. En dem sataki profetitori. Ono ya de getuigen is hier. De getuigen is hier. We dat profetitori. Dus dat dat maar ook preken dat één. Hoe draai kom ik naar Gado? Want dat einde is door. Je begrijpt? Lees. Want dusu nanga 200 nanga 60 day langa. En dem sa very low crossi. En dus je ziet, wat heel pisting, de Robeta profetie taki. 360 jaar of zo. Dat we die slavernij. Je begrijpt? We die slavernij. En daarom, die denkt dat wij 4 kerstfeest, dat de toekomstige Christus, de toekomstige Fugado, dat wij met spotu, dat wij met Merry Christmas. En dat de man voor over de toekomstige Christus, Fugado. Je begrijpt? Ja. Uno naar de getuigen, de 12 stammen op Israël. Je begrijpt? Geef 1 Johannes 5, vers 9. I'm sorry. 1 Johannes 5, vers 9. En voor teki dat getuigen voor Libisuma. Voor teki dat getuigen voor Libisuma. Maar no. Charles Russell. Maar dat ook Jehovah getuigen. Je begrijpt? Charles Russell. Charles Russell, niet op dat nou. Oké, en dat nou, maar dat ook Jehovah getuigen. Daarom je abena also. Wat zou je zeggen? Lees. Dat getuigen voor Kado. Lees het opnieuw. 1 Johannes 5 vers 9. En voor teki dat getuigen voor Libisuma. En voor teki dat getuigen is voor Charles Russell. Dat getuigen voor Kado de Moro Bigi. Dat getuigen is voor Kado Moro Bigi. En zijn dat getuigen is voor Kado. Want doet Charles Russell naar de Libisuma. En Charles Russell, die komt voor in de 12 stammen op Israël. Omdat Aman of Israël. Je begrijpt? Dat getuigen is voor Kado naar Ja'adin. Je begrijpt? Lees het even naar Johannes 8 vers 12. Vers 20. Because this is the Gotoigi Fugado, this is Gotoigi Abraham Mampiki. Abraham Mampiki, want Jehovah getuigen, je bent niet Christus toch? Je bent niet Jezus Christus. Jehovah's getuigen, je bent niet Jezus Christus. Nee toch? Nee. Maar Arkis Abel Takino, lees. Dat suma this is the briefing that I'm Mampiki Fugado. 1 Johannes 5 vers 9. En voor je tekst dat Gotoigi voor Libisuma. En voor dat getuigen is voor Charles Russell, lees het. Dat Gotoigi Fugado de Moro Bigi. Dat getuigen is Fugado Moro Bigi. Ja toch? Lees het. Because this is the Gotoigi Fugado. Dit is dat getuigen is Fugado, lees het. This is Gotoigi Abraham Mampiki. Kado getuigen Abraham Mampiki. Dat na Christus, dat blijft Messia. Hoe goed dat is. Dat na Christus, zo aan mij zie je. Dat na getuigen is Fugado.
Dus doe Charles Russell, doe kan nog heel mooi doe Charles Russell. Doe kan nog heel mooi je hoeft getuigen kerk. Je begrijpt, lees. Dat zomaar is de bribi naar de man Peking. Maar zij je bribi naar de man Peking nou. Want je hoeft getuigen voor Charles Russell. Nee, bribi in Jezus Christus. Ja toch? Dus nou zat ik. Dat zomaar is de bribi naar de man Peking Fukado. Abi dat go doigi na in hem schreef. Je ziet, pas bij je bribi in Christus. Dat je aber getuigen is in jezelf. Je hoeft getuigen aan of kado. Dat Charles Russell. Als getuigen is Fukado. Na uno sai bribi, de 12 stammen Israël, sai bribi in Christus. Waar openbare 14, 12. Kom zo is maar naar de getuigen voor Christus, voor Gado. Deze ik, openbare 14, 12. Je hoeft getuigen Charles Russell, en of Gado mi brada. En dit is je hier aan waarheid. Eigenlijk in het schrift, alle de tekst die stukje, lees. Openbare 14 vers 12. Ja, de patiëntie voor de Santa Wande. Ja, de patiëntie voor de Santa Wande heilige, lees. Ja, dem de, disi hori dem commanderen voor Gado. Disi hori dem commanderen voor Gado. Je hoort de geboren voor Gado, nangasang. Nanga da bribi voor Jezus. Nangasang. Nanga da bribi voor Jezus. Nanga a bribi voor Jezus. Dan pas je nou getuigen voor Gado. Je begrijpt? Dan pas je dat kaart voor getuigen voor Gado. That's Je right. hoeft als getuigen is voor Charles Russell. En of Gado. Je begrijpt? Je verstaat ze met tegen ano tiko bakare do na sem romol baka kado okurtuyu dim autori 17 vers 30 kom sorry sa masra kado tak wat you no besabi mi denk tak you no besabi wat je hoeft als getuige Bijbel bepaalde saam lezen na gewoon punten maar potje maar pura her tekst dan maar pot een punt gewoon want kado is ook aan de lassie ja toch maar dan no ding na je hoeft getuigen is Bijbel omdat na getuigen is Charles Russell That's right. Ande na 17 vers 30. Na dat tem disi we no ben sabi. dus die you no besabi want you no besabi die comité profetief kado no die comité terug getuigen voor kado no dat no besabi ete de getuigen kado osoria waarheid no lees Gado no ben luku fin na dati. kado no beluku fin daarom kado hoor na libera genade Christus ete want if ita kine bribi Jezus dat ook genade aan ook you dan maka kiri pour no pa wakagwe je begrijpt lees Maar nou, a commanderi alla sumana ibir pres. Verdraai dem libi. je ziet nou ama commanderi allemaal voor draai de libi sayodu die hier aan waarheid no want je hoeft getuigen dan getuigen is voor Charles Russell uno naar de teruggetuigen voor Gado uno naar de teruggetuigen voor Yahweh uno naar de teruggetuigen voor Jehovah daarom is zo'n schrift in de Bijbel we lezen volgens Jesaja 8 vers 20 die snel dat je kan doen want sang tegen wat also in trouwer Simon Russell foto's heb dat sana een foto je van Simon Russell Charles Russell No, mira. oké ala san fama dat saya bini also pour trouwer That's right. na lady malaria de malaria dat dat weti ala de boek of je van getuigen dat mij sorry weet Jezus ja toch altijd aan weti aan mijn blauw ei maar dan een lady je begrijpt u kan lezen die openbare 1 dat kan maar een black man like you maar een Israëliet maar grond dat pekaru black man je begrijpt lees dat Jesaja 8 vers 20. Kona da wet na da kotoiki. ona awet na san Na da kotoiki. je tak je na heel vast getuigen in Goja is na awet na getuigen in Sukado je begrijpt dat na sa de man na partja etu unu na de truo van getuigen That's right. ano de Charles Fekaraman Charles Russell. ano Charles Russell amara na getuigen is Charles Russell maar getuigen in Sukado na unu ja okien je begrijpt lees En voor dem no taki na da word to disi. Ade because leti no den adam ini. je ziet de man heeft dat aan een woord toe ja let je nou de in de man daarom ama voor Johannes 8 vers 11 no uit de Bijbel voor Charles Russell je mag voor de tekst uit de Bijbel pot gewoon een punt want dat amana getuigen is voor Jehovah hoe naar de getuigen voor Jehovah ja ik zou weer eens openbare 11 vers 3 je begrijpt Ja, dus tegen wat also zij hem doen voor alla de san. voor alle de sanat bonk terug tegen is wat dat you nou een Israëliet volgens de Bijbel That's right. you nou de getuigen voor Christus voor Jehovah look dat you nou voor staan voor Benjamin of Asher one of the two want dan kon nu sorry maar kon nu kon er kan go dan nou weer is kitum si aan weer keer abrada voor want you know libidor brede wo want you libidor ala woord voor de Bijbel if je bribi aan no kirite arka woord voor kado je begrijpt hoe met die controle man volgens de woord voor kado lees
Vers 12. En dan ben Abiwan Biggie Skotu. Lees vers 1, Gama. Openbare 21 vers 1. En wie ben zien, want je helemaal naar wat je grond tapu. Nu helemaal naar een grond tapu. Dat is hoe aan goed, lees. Ik kan zien dat voor je helemaal naar dat voor je grond tapu ben pasakaba. Je hoeft van getuigen boeken, maar je zult niet denken dat er weer een oorlog toch? Maar dat aan Moskou wel. Aan Moskou. Dat is de eerste grond tapu op sa. Ik maak niet aan horen, maar je kan direct. En dan ze ben de moro. En ben Abiwan Biggie Skotu. Dan gaat 12 voor toe. Dan gaat 12 voor toe, dan is dat de hemel. Dan komen we voor de koninkrijk. En 12 engel ben ten naar de poort toe. En de naam voor de 12 familie, voor de Biggie voor Israël ben schreef naar de tapu. Je ziet, een koninkrijk van hemel. De 12 stammen die schreef naar de poort toe. 12 poort toe, dan gaan de 12 nemen voor de chief Israël. Dan ga je hoe vast getuigen, poort nodig. Je begrijpt samen kijken. Dus vanaf tijden is dat you. Dan was Israël volgens de Bijbel. Hoe doen de Israël wang naar de getuigen voor God? Je begrijpt? Dus we doen zijn Bijbel tak. Shalom Israel, this is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you.